Inside ook. Aangename Pinners. Ik is Mario. Scary Otter, de Legend Killer. En langs bij de Rastaman. Ja, ik ochtend vroeg in de morgen. Die fucking Rastaman en Raspa. Vanochtend kom ik even met Panga. En ik vraag me, aya. Dus die laten ze nu ook in de aya zien. Het is 5 o'clock in the morning. Ik vraag me de aya, want ik zeg, nou, ik moet op een schop in de aya. Ik vraag me, aya, hoe je opstaan of een. Die aya zien mij. I rise up this morning. Smiling with the rising sun. Ik zie over de aya. Als wolfpak die ik zag, die aya zien met scary die gaan. Dus Buffalo Soldier. In the heart of America. Nou, kom aan, maar je kent die pad op. Heel. Ik denk haar naam is Patrice. Ik vraag. Ja, je vraagt waar zuster? Houd die tijd. Die zei, hij met Buck in de restaurant. Ja, hij zei, waar zuster ze weer dan dus. No woman, no cry. Maar right, ik los je aan, want dan kom ik eens een paar dorp toe, kom in White Street. Ik ga aan de Maas, ik zoek nog jou stuk. Ik vraag gewoon, hallo, waar hadden we met jou gekregen? Ik zeg, wat zeg jij? Ik zie veel. Ik zeg, een nooit nieuw Maas, piep. En als ik laat komt, ik vraag, wat zeg jij? Ik zeg, mij, I'm not afraid. Ik zeg, nooit poes. Maar ik mag richting mijn schoen in pants. En ik naam zeg, alsof kom zeven mij. Scary, wacht ook voor wat ze zegt. I don't wanna fight no more. Ik zeg, nee, kan er ingaan. Ik kom laag, sta als ik kan ook niet pad. Ik vraag wel wanneer ik het service maak. Ze next Friday night. En kom maar met pick-up pay nu. Ik ben gewoon leeg, dus die moet zich vragen, hallo ja. Wat zegt ze? Vragen mij, waar is jij lieflang? Ik zeg, ik sta niet voor pick-up pay en ik wacht net voor jou. Dus ze zien, en dan gaan we pick-up pay. En de security is like, ze moest dubbel van wij security. Kijk je van mij, zie van mij. I've got the eye of a tiger. Right, ik los de security, klaar shopping, beneden taxi, speel voeten, check, leek lus, zak laag, vat in de ding, in de Temple Boys. Weet je, nou lekker van wie ik zeg, driver, zet de muziek als een beetje zachter, mijn phone lady driver, zeg mijn brother. It's all about the bass, no trouble. Ik kom maar bij de huis met doen, ga maar niet op, moties in de twister, ik praat van pin in, bra, soft nog als. Ik vraag me wat kan je zien met de smaak van 611, 611. Ik zie me met elkaar en ik kon niet meer praten van, ja, ik bedoel, als je zoveel kost voor pekje van, wat denk je? I will sex you back to sleep, girl.